Ze hadden een negatief eigen vermogen van haast 1,3 miljoen. En dat mat met minimaal 4% verbeteren worden. Oors krijgt Cambuur een punt in mindering. Takomend seizoen. Het is alleen nog 4 voort. Maar dat jouwt wel aan dat die lasten, dat er echt wat ondier worden maat. Want als Cambuur nog eens een reet hier had, waarin de kosten hegel is als de opbrengsten, dan gaat dat Cambuur dus echt op het veldrijtje. De rapporten komen bij Loert, over het lucht van de meesten. Dat zijn best wel volle kosten die het 1 keer op de balans staan. Want ja, 1 keer verhuizen je. Maar die hadden wel voor zwaar dat die incidentele kosten zat het dan neemt het Saheeg binnen. Dat Cambuur een behoorlijk negatief ierhoorn had financieel seizoen. Ja, ik wel opmerkelijk. De verkoop van eten en drinken, dat smiet meestal yield op. Ja. Maar het Cambuur 3 ton kosten. Ze moesten alles inhieren. Ja, de faciliteiten nog in het stadion. Omdat verliezen seizoen het stadion natuurlijk nog net opgebouwd wie. Dus de horecafaciliteiten winnen nog net. Dus er moesten barren inhierd worden. Er moest personeel inhierd worden. Dat het zoveel geld kosten. Dat de verkoop van eten en drinken dat dus net compenseren koer. Maar ik daarvoor geld werd. Dat zijn incidentele kosten. Want die draaien ton verlies. Ja, je hoeft ook geen barren meer in te hieren, want die zitten daar gewoon, die zijn bouwd, die staan daar. Nou ja, ze hebben altijd zo'n zodra wij een nieuw stadion hebben, kunnen we zo'n omzetverheging. Nou ja, dat moet ze nou zien laten. Ja. En dat wordt nu daging.